Die Frenti Route Doropaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Route famiri. Die Frenti Route familie, Bas Berg en Friend na Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. Je wasabi van Atoridis en Gomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet je van harte welkom. Zoals we nu zien zijn we aan de Gravenstraat, Hoektoer Tonnelaan en ook dus de Jesrunstraat. En zoals u ziet is daar dus grote felle brand al een tijdje gaande. Het is nu dus bij Naskip en Oud Sociale Zaken dat ik heb vernomen. En laten we even verder lopen, want de heren zijn nog bezig. Ik heb ook gezien mensen zeggen... Slechte beleid van Santoki en Brunswijk. Maar wat heeft het vuur te maken met Santoki en Brunswijk? Slechte beleid van Santoki en Brunswijk. De teka money pot in den zak. Kijk welke equipment moeten ze roepen. Kuldeep Singh is belachelijk. Belachelijk van deze regering. Santoki en Brunswijk. Kuldeep Singh is hier? Ja, kijk Kuldeep Singh hier. Kijk Kuldeep Singh hier. Is een belachelijk van van Santoki en Brunswijk. De teka money. So men go to sa branche abi dat de man bij brandweer boe equipment dat de teka money e pot in den zaka. Maar 25 november 25 mei we spreken van een ding. Oké, dankjewel. Ja, kijk, zoals u heeft gehoord, de meneer zei dat er werkelijk een Kuldeep Singh drinkwatertank hier, tanker om dus de brandweermannen te helpen. Inderdaad zou dat nu mogen in zo'n land, Suriname. De mannen zijn dus nu keihard bezig te werken. De medewerkers van Naskip die staan buiten. En kijkers, ik sta nog een 10 meter ver en ik voel dus zware hitte. Momenteel is de stad een hele rep en roer. De brandweermannen zijn druk bezig om het vuur onder controle te houden. Kijk daar. Momenteel gaande. Kijkers, ten Naskip zit er een bom, een ooghanen, dus gasbom, een grote. En de mensen zeggen dus om ver te blijven, omdat we voorzichtig moeten zijn met explosief. Dus dat wil zeggen dat het vuur niet onder controle is en ten Naskip daar zit ook dus de bom, de gasbom. De brandweermannen zeggen ook dat we dus moeten opschuiven, want er zijn heel veel druktanken hier. Toch proberen om een goed beeld voor u te krijgen. Kijk daar. Even mensen. Sorry. Er zijn mogelijk 3 tot 4 panden
heel erg beschadigd door de brand. En Naskip heeft schroeischade. We kunnen nog niets zeggen, maar de brandweermannen zijn keihard bezig te werken. Het vuur wordt groter hier. Ik voel de hitte tot hier. Ik sta meters ver. Zo erg, hè? Het heeft de hele week al geregend. We zitten vandaag op donderdag. Het heeft de hele week geregend, hard geregend. Maar ja, vandaag juist op zo'n belangrijk moment regent het niet. En dus zijn de brandweermannen nog keihard bezig. Maar het vuur wordt groter. En we hopen dat het dus tot hier blijft. Erg. Je ziet het. Het wordt erger en erger. En het vuur wil dus koet Naskip verbranden. Zoals u hier ziet zijn er ook 2 watertanks gekomen tankers gekomen van SWM om ook te helpen de brand, het vuur te blussen. Kijkers, de stroomkabels hebben ook nu vuur, dus we moeten van hier verwijderen, want kijkt u daar, het loopt op de kabels dus. Het loopt, het komt door. Kijkt u daar. Meneer, heeft u ooit zoiets meegemaakt in Suriname? Nog nooit heb ik zoiets gemaakt. Ben je in de stad, hè? Het was een brand bij Kiching. Dat was een grote, maar deze is echt. Maar je ziet af aan wakata kabel. Hij waka. En ik kom horen agressie. Maar erg. Mijn vriend heeft gebouwd is hij. Mijn vriend denkt. Meer in Naskip af een beetje gasbom drapen, dus akasu. Inderdaad. Een beetje gasbom drapen. Inderdaad. Het was zo doen. De gebouw is klaar. Het was zo doen. De gebouw is klaar. Allemaal. Nou maar hij rijdt. Mira, het is goed brand toe. Dat meer. Jammer. Toevallig wil ik want naar internet. Beetje een programma, mooi programma. Beetje een mooi programma. Goed meneer, dankjewel. Graag gedaan. Ze proberen dus het vuur nog te blussen, maar we lopen nog eventjes naar voren. Je ziet het vuur, het blijft erger en erger worden. De brandweermannen zijn dus continu bezig de mensen van hier weg te krijgen. Mijn god. Ze zijn continu bezig de mensen van hier weg te krijgen omdat explosie gevaar kan zijn. Er komt zo te zien nog meer hulp. Wie zijn deze gasten? Oh, nog een tank van Koeldiepsing, nog een watertank. Die komt dus ook om te ondersteunen, want zo erg is het vuur. Kijkers, u ziet het, zo erg is het vuur. De wegen zijn afgesloten en ik kan u zeker zeggen dat er files op files zullen zijn. En ja, we weten ook niet tot hoe lang de straten gesloten zullen blijven. Kijkers, en ook door hitte zijn de auto's beschadigd van Telesuur. Kijkt u hier, ze zijn allemaal gesmolten. Hier ook. Het is heel veel schade gericht door zo'n felle brand. Daarboven ook bij het gebouw. Ook heel veel auto's zijn beschadigd. Kijkt u hier, gesmolten. Zoveel schroeischade aan gebouwen, auto's. Kijkt u hier, gesmolten. Ik zie nog een fiets hier. Die is ook gesmolten. En nu voel ik dat het wilt regenen, het mot al. En ja, regen is best wel laat, maar het kan toch wel helpen.
Kijkers, ik zei daarnet, de hitte is heel erg hier. En kijkt u hier, gesmolten door de hitte. Heel veel schroeischade aan verschillende gebouwen door hitte. Ik laat u even zien hoeveel panden zijn verwoest door de brand. Kijkers, laat u even zien hoeveel panden zijn verwoest door de felle brand. Best wel veel rook. Steeds de zware hitte voelen. Het vuur zit ook aan. Hendrikschool afgebrand. Ze zijn ook hier bezig verder te blussen. Ook een koeldiepzing tank hier om te helpen bij het blussen. Kijkers, de brand is hier, maar hier is ook het gebouw en het staat ook in brand. Want dat is wat de mensen zeiden, dat ook hier dus in brand vliegt. Kijkers, de Hendrikschool is plat, afgebrand. Het vuur is nog een beetje aan. En Naskip is gered. Dus wij hoeven zich niet meer zorgen te maken. Maar nu zijn de mensen dus bezig om Hendrikschool nog door eventjes te blussen. Overal rook en heel veel rook. De hele stad plat. Het vuur hebben de brandweermannen met man en macht kunnen tegenhouden om Naskip te krijgen. En ze zijn nu dus bezig verder te blussen zodat het vuur zich niet verspreidt. Er komen continu nieuwe manschappen bij, meer manschappen bij met nieuw materiaal, meer slangen, meer wagens. Dus ik hoop dat het tot hier blijft.
Kijkers, Naskip is gered, maar helaas hebben andere ondernemers, zakenmannen, heel wat verlies moeten lijden. Maar goed, ik wens iedereen heel veel sterkte die zijn of haar bedrijf kwijt hebben geraakt. Maar kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV, ik hoop dat u ook veilig bent, maakt niet uit waar u bent, zodat u ook dit soort gevallen kunt voorkomen. Dank u wel voor het kijken. Mr. Pebble Banger. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toe pijnig man, maar de man niet veilig staan.